Dit is Nunum, een klein dorpje midden Limburg onder de rook van Gemun. Het is de geboorteplaats van Henry van Groenendaal. De naam daar zal ik waarschijnlijk niet veel zeggen. Er zijn geen lanen, straten of pleinen naar hem vernoemd. Ondanks dat er van 1916 tot 1922 Tweede Kamerlid van de Staten-Generaal en zelfs de eerste voorzitter van de in 1918 opgerichte Limburgse Werkgeversvereniging is geweest. Wat wel nog aan hem herinnert is de Magnificat-kapel in het centrum. De Magnificat-kapel is een open zeshoekige kapel in neo-renaissance-stijl met Mariabeeld. Onder de dakrand staat de Latijnse tekst Magnificat anima mea Dominum. En dat betekent zoveel als mijn ziel verheerlijkt de Heer. De kapel is een geschenk van Henry van Groenendaal. Wat is eigenlijk de reden dat we nauwelijks herinneringen aan hem hebben? Henry van Groenendaal heeft tijdens zijn Kamerlidmaatschap een sociale misstap gemaakt, wat hem het misnoegen van de katholieke elite heeft opgeleverd. Hij is verguisd, verketterd en uitgekocht. En om dat te begrijpen neem ik u met terug naar het jaartal 38. In het jaar 38 scheidde België zich af van Nederland, waarmee het sinds de nederlaag van Napoleon een staatkundige eenheid had gevormd. De provincie Limburg, dat toen het huidige België en het Nederlands gedeelte omvatte, koos de zijde van de Belgische opstandelingen. Echter, bij de boedelscheiding tussen de twee lijnen eiste koning Willem I een compensatie voor het verlies van het Waalse gedeelte van Luxemburg aan België. In 1815 hij namelijk bij de vorming van het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden afstand gedaan van zijn Duits erfland Nassau en als ruil het hertogdom Luxemburg in persoonlijk bezit gekregen. De oplossing wordt gevonden in een ruwe splijting van Limburg. Het gebied op de rechteroever van de Maas en het oostelijk Peelgebied wordt in 1839 bij het Verdrag van Londen afgescheiden van België en als hertogdom Limburg aan Nederland en aan de Duitse Bond toebedeeld. België legde zich bij de vrede Salomonische kloving neer, ondanks dat het afgestoten Limburgs gebied 9 jaar lang een onderdeel van de nieuwe staat was geweest. De grenspolen die Oranje Hibi Tour in 1843 destijds zijn neergezet, die geven nog altijd de grens aan. 80 jaar later zagen de Belgen de kans om dat afgescheiden Limburg, het Limburgs CD zoals u het met pijn in hun hart zeiden, weer terug te winnen. Na de Eerste Wereldoorlog lachten de Belgen bij de vredesonderhandelingen in Versailles een claim op Nederlands Limburg op tafel. En zo wijzen erbij op dat slechte gedrag van dat neutrale en verdorven Holland, wat de Duitse keizer een asiel verleend en Duitse troepen bij zusteren over Nederlands-Limburgs grondgebied al laten terugtrekken in november 1918. Stiekem wordt dit annexatiestreven van België ondersteund door het Limburgse Tweede Kamerlid Henry van Groenendaal. De hij al eerder verklaard: ik ben af en toe Limburger. Als deputé ga ik minstens zo graag naar Brussel als naar Den Haag. Wat hij eigenlijk over het hoofd had gezien, was dat er in Limburg in de loop van de tijd een zekere genegenheid voor het Nederlandse vaderland was gegroeid. Dat was nog eens extra gevoed door dezelfde Eerste Wereldoorlog, want door de verbintenis met Nederland was Limburg uit dit verschrikkelijke conflict gebleven.
Toen bekend werd dat Van Groenendaal in juni 1919 met een Franse gezant had gesproken over een mogelijke volksstemming in Limburg, werd er direct en onmiddellijk, zonder dat zich kon verdedigen, uit de katholieke kamerfractie geknikkerd. Wat bij zijn snelle roeiement een belangrijke rol heeft gespeeld, was dat Nederland sinds 9 september 1918 de eerste katholieke en onlangs een Limburgse minister-president had gekregen, namelijk Charles Ruys de Berenbroek. De wenselijkheid van grotere eenheid en saamhorigheid tussen bevolking en overheid in een ernstig tijdsgevricht is voor mij aanleiding geweest door middel van de radio de openbare mening tijdig vertrouwd te maken met een zorgwekkende toestand des lands. Over de loyaliteit van de katholieke elite aan koning en vaderland, daarover mocht in de rest van Nederland geen enkele twijfel bestaan. Van Groenendaal gaf zijn zetel niet op. En aangezien deze Tweede Kamer niet meer volgens het districtenstelsel was gekozen, maar voor de eerste keer via het systeem van evenredige vertegenwoordiging, mocht hij tegen wil en dank de eerste zetelrover worden genoemd. Bij de verkiezing van 1922 had hij geprobeerd op eigen kracht een Tweede Kamerzetel te veroveren. Niet meer geremd speelde de Limburgse separatist volop de Belgische annexatiekaart en voerde een spectaculaire verkiezingscampagne. Zo mocht hij gebruik van een vliegtuig om met strooibiljetten de Maasdorpen te bewerken. Maar de uitslag was desastreus. Slechts 1636 stemmen hoor je er. En het waren er ruim 20.000 tekort om de kiesdrempel te halen. Alleen in zijn geboortedorp Nunum krijgt er, misschien wel dankzij de schenking van die Magnificat-kapel, meer stemmen dan de andere kandidaten. De politieke rol van Henry van Groenendaal was uitgespeeld. Hij is op 22 mei 1944 overleden in Brussel. De naam van Groenendaal is tegenwoordig in Nunum amper nog te vinden. Alleen in de Sint-Servaaskerk herinnert nog een plaquette en een glazen in Loerdraam aan dit geslacht.